Hey besties, ik ben Anke en dit is Fries met Ank. En ik maak je Frieske filmpjes op TikTok. een hele mooie Christ. Een hele mooie Christ. En loket zijn in het naaien. En waarom docht dat? Omdat ik best wel merken heb dat ik zelf eigenlijk net zo goed Fries schreeuwen ken en lezen ken. En ik dacht, als ik nou een mooi dwaande ga met de goede Frieske woorden, dan hopelijk leer ik het zelf. En dan kan ik het intussen ook hoor, meestal leren. Wat ben we mooi voort net? Wat ben we mooi voort net? En hoe bist er mijn begoen? Ja, nou ik zie het, ik ben verhuisd naar Amsterdam van mijn studie. En toen merkte ik dat ik toch wel lekker het Frieske, dat ik daar een grote leefde van heb. En het wil ik graag onderhouden, dus ik dacht... Ik ging een beetje met mijn vriend wat dingen leren die ik altijd zei. En toen dacht ik, nou waarom doe ik dit net op TikTok? De Friese vertaling van maan is manne. I love it! Nou, ik hoop eigenlijk hoe Vivi dat ik wel eigenlijk zelf eigen Frieske noemers uitbracht heb. En misschien ook Nederlandse noemers, of dus de combinatie van de twee. Oh, jou mij nog het uit, hart van mij als wie de eerste. En ik hoop, ik hou ook heel erg van musicals en zo. Dus ik hoop dat ik dan in een mooie grote productie steen heb. Of steen. Dus dat een beetje. En dan zeg ik nog één ding. Onchen leven. Onchen leven.